Dat we in Rotterdam ontzettend veel talent hebben, dat staat natuurlijk als een paal boven water. Maar de middelen om dat talent ook tot uiting te laten komen zijn soms nog best lastig aan te schaffen. Bijvoorbeeld als je net bent afgestudeerd. Ebami Tom van Five Fair Design Labs biedt daar in de Merwe Vierhavens een oplossing voor. We zijn hier in het Vierhavensblok en om je heen zie je hier onder andere de voedseltuin. Als architect vond ik het gebied heel interessant, want ik studeerde erop af met het idee dat de creatieve sector een gebied zou kunnen aanjagen. Maar ook als dat gebied eenmaal succesvol is, dat zij er ook van mee profiteren. En hoe zou je dat nou kunnen doen? Daarnaast wilden we kijken of dit gebied ook van meerwaarde kan zijn voor bewoners uit de wijk Delfshaven, waar best wel een hoge werkloosheid is. Nou, ik zal jullie even van binnen laten zien wat we hier allemaal al aan het doen zijn. Welkom op het Fair Designplein. Hier gaat het allemaal gebeuren. Hier komen de vijf prototyping en productielabs. Hier rechts van mij zie je al dat we begonnen zijn met de netwerkruimte, waar circa 80 personen ook kunnen netwerken, maar ook workshops kunnen doen en straks cursussen kunnen volgen, hoe je de machines kan bedienen. En hier zijn we al begonnen met een pilot met textielmachines om een textielproductie te doen. En we hebben ook al een aantal assemblages gedaan. Nou, je ziet hier de eerste studio. Nou, veel ontwerpers die van de opleiding afkomen, die hebben nadat ze van de opleiding komen vaak geen mogelijkheid meer om grote machines zelf aan te schaffen of veel personeel in te zetten. Dus dan ontstaat er een gat. Wat ze dan vaak doen is toch verder trekken naar andere steden. En als wij nou goede faciliteiten in Rotterdam bieden, dan kunnen we ervoor zorgen dat die studenten in de stad blijven. Nou, daarnaast is het zo dat als wij ons als Rotterdam echt gaan richten op maken en produceren, dan kunnen we die capaciteiten, die oude ambachten die Rotterdam van oudsher door de haven had, weer aanzwengelen en kunnen we ervoor zorgen dat er gewoon lokale werkgelegenheid komt. En willen wij daar hiermee beginnen door een team van ontwerpers bij elkaar te brengen en dat te verbinden aan heel veel bedrijven die er al zitten. Een van de doelstellingen van de Fair Design Labs is om de serieproductie uit te voeren met bewoners uit de wijk. En Christine heeft afgelopen half jaar meegewerkt in het textielatelier. En hoe gaat dat, Christine? Het gaat nu een stuk beter met het nieuwe voetje wat we gekregen hebben. Ik ben daar erg blij mee dat ik hier mag werken. Ik heb een uitkering en door de uitkering moet je dus solliciteren en een werkervaring opdoen. Omdat ik 33 jaar al niet gewerkt heb. En een instantie kan je ergens plaatsen, maar dan heb je het niet naar je zin. En ik heb het hier naar mijn zin. Ik hoop dat het een betaalde baan oplevert. Je wordt naar je geluisterd, naar je ideeën iets meegedaan. En dat is best wel fijn, zeg maar, dat je iemand bent. Dit is Anthony Wijnbeck. En samen met Anthony zetten wij van de 5 Fair Design Labs het 3D Prototyping Lab op. En daar kan hij wat over vertellen. Ja, ik ben zelf industrieel ontwerper. Wij maken heel veel testmodellen voordat we iets laten produceren. Dat is heel belangrijk, omdat je wil weten of iets wat je hebt ontworpen op papier ook echt wel werkt. Nou, dan maken wij met de nieuwe machines een testmodel. Die komt er heel snel uit. En dan kan je er eentje van maken voor heel weinig geld. Daarna testen we hem. En dan als die goed is, dan gieten we deze af. En dan maken we een model die niet meer van het echte ding te onderscheiden is. Ja, zoals we het textiellab hebben aangepakt, willen we dat ook doen bij het 3D printlab, het hout- en metaallab, het keramieklab en het assemblagelab. En met die 5 Fair Design Labs kunnen wij ontwerpers uit de regio Rotterdam faciliteren met prototyping en kleine series. En tevens met de serieproductie kunnen we werkgelegenheid creëren voor bewoners uit Delfshaven. Nou, dat is mede mogelijk geworden door CityLab 010 en daar zijn we heel blij mee.